wat van opgading B. Wat heb je uitgezocht? Oeh! Ik zoek maar gewoon wat uit wat leuk is. Als je gepensioneerd bent, heb je er tijd voor. Hè? Wie leuk is dat om ook weer tegen te komen? Ja! Ja, toen was je nog hard aan het werken, jong. Ja, en Als veerman zit. Nee, we hebben toen met Och die opname gedaan. Toen zaten we nog in de proefperiode van Onderweg. Oh, Toen deed ik nog zelf het geluid. Hè Frank? Ik zou zeggen, je hebt ze. maar later nog zijn er nog meer over de Maas gekomen die voor mij hebben gefilmd. Ja, Van Duitsland, van Duitsers waren er veel. maar ik weet, en dat is meer dan 8 jaar geleden, maar ik weet nog dat je Zeker. me toen hebt verteld dat je Dukker ook een boek mij noemt op het veer. Ja, mag wel niet, maar... Nou ja, als je stil loog. Hè? Ja, nee, daarom. Kijk eens wat er nog allemaal werd. En dat je deed zingen, Ja, dat doen we nog steeds. als hè. het mistig wordt. Ja, Want dit- het wordt mistig vandaag, volgens mij, of niet? Nee, het was niet mistig, maar Kijk, ik weet zingen doe ik nog steeds. Ja? Bij het Chanticour en ook Ja. op het Veerpont. En ik ben ook vrijwilliger bij de kasteeltuinen. Prachtig om te doen, als kasteelgids. Dus ik hoef niet meer te varen, ik hoef alleen maar te proten. Want eigenlijk, proten, dat koos je altijd al goed. Ja, dat leert of dat leert ze niet. Dat- Nou ja, je zei het zelf, het veer loog wel eens te lang stil. Ja, Omdat je... ja, een gesprek moest ze afmaken. Dik je loopt zo toch ook niet weg of val? Nee, Hè? Of val, duidt dat wel eens? Zo? nee. Nee. Maar ik moet me wel aan de tijd houden, hè. Niet over de 11 minuten hier gewoon. Maar ik heb nou een voordeel, bij Ja? de stiltuinen, dan heb ik 4 uur de tijd. En dan is het heel rustig en dan zien we 2 mensen, dan kan ze nog 2 mensen boeien. Maar ik hoor je iedereen aan vrijwilliger te weren als kasteelgids. Nou, Die verhalen die zien zo mooi, hè? ik kan dat onderschrijven, want ik ken wat vrijwilligers bij de kasteeltuinen. En die mensen die vinden het allemaal fantastisch om te doen. Ja. Er is ook veel vrijheid om die een verhaal vorm te geven. Door hem. Maar ik kreeg laatst een verbod. Oh, Ik mocht niet meer zingen. Was schilderij van de baas of van de bezoekers? van de baas. Was een schilderij van de moor gevallen. En dan kreeg ik de schuld van. Dat vond ik niet eerlijk. Nu is er beter een schilderij van de moor als een spiegel kapot. Ja, maar die zie ik gepantseld hoor. Dat kan niet gebeuren. Maar zing je dan nog steeds shanty-liedjes? Chantillietjes en we hebben pianola door. En dat Dat is klopt. de mast. En de mast zing ik altijd mee. En dan hoor ik de mensen luisteren door. En dan heb ik de kinderen al verteld. Vandaan komt de geest van het kasteel. En dan kon ze achter het elders staan. En dan zet ik dat ding aan. Dan loop ik weg. En dan begint uiteindelijk die muziek. En dan stond ik een meter of 10 verder. Dan begin ik in het vuurstuk te zingen. Was die? Ik zeg, ja, ik ben aan het zingen. Ik moet oefenen voor vanavond. Dat vind je leuk, hè? Oh, dat soort vind ik dingen. geweldig. Gewoon, en ook heel veel mensen van het kasteel, van het Veerpont. Ja, die ken ik. Ik zeg niet van Scheuteglas. Nee, wat dan van? Ook niet van de sauna. Ik zeg, nee. Ik zeg, Veerman. Och, die is de Veerman. Ik kwam hier dan ook met de jongens, ik zo gedrek. Ik dacht, oh, dat vind ik wel heel erg leuk. Omdat jij wordt een van de allereerste afleveringen van dit programma. Inmiddels zien we de 2000 ruim gepasseerd. Oh, ik kijk regelmatig dat gouden hoer van. En zo doe ik het ook. Dan kan van mensen begint een gesprekje. En de ene keer komt er zoveel los. Ja. Hoe is maar 4 vragen te stellen en de kent ze elkaar. Ik had net een prachtig verhaal. Dat was een man, die komt in het kasteel. En hij zegt, oh, het was wel lekker een keer in het zuur te zien. Ik zeg, komt ze niet in hoe het zuur? Jawel, zei het, ik kwam uit Aaien en vroeger, mijn elders is jong gestorven. En ze hadden 9 kinderen. En die gingen allemaal naar Nazareth. In Venlo worden die opgevangen weer. Ja, Ja, zei ze, we werden opgevangen door een zuster. Zuster Bernardine. Ik zeg dat mensen niet. Ik zeg, hoe lang is het geleden? Ja, een jaar of 50 zitten. Ik zag het, ik vertelde dat ik vorige 3 weken geleden zuster Bernardine heb begraven. Ik zeg, dat mensen niet. Ik zeg, ja, uit Groningen. Ja, zei ze. Ik zeg 3 weken geleden, want ik kwam altijd bij mijn broer. En mijn broer is pastoor in Heerlen. En die hadden zo'n mooi contact. En die had mijn elders mee begraven en alles.
Ja, zeiden mensen niet. Ik zeg, ja, wat was ze? Zegt, want die had nooit de leeftijd verteld. Ik zeg, uiteindelijk was ze 94 jaar. Nou, En hoe lang is dat geleden? dat is nou, wat zal het geleden zijn? Begin van het jaar en we zijn pas in april open gegaan. En er zijn zoveel verhalen. Nou, Even terugkomend op de piano laten. Is Ja. dat niet dat ding dat met een blaasbalk Ja. wordt? Dat is echt een historisch prachtig instrument is dat dat, is hè? een, In het kasteel. Steinway. Ja. En de Steinway, die staat al 120 jaar, want de eigenaar, de laatste eigenaar, heeft en laten bouwen door. Ja, eigenaar van het kasteel. Maar ik Ja. ben laatst stout geweest. Oeh. Ik had er eens op laten speulen. Want normaal is dat heel. Maar de man liet ik speulen, heeft een half uur gespeeld. Ik zeg, en die speelde alles, klassiek en Limburgse slagers. Ik zeg, is die man concertpianist? Nee, zegt ze, we doen met kinderen, we hebben stervende kinderen, begeleiden wij. Oh. Ik zeg, wie duidt dat dan? Ja, zei, dan pak je de kinderen op sleep, je speelt allerlei instrumenten en dan pakt de juiste goede resonantie, Oh. waardoor die kinderen tot rust komen. Ja, ik stond er trein ook bij in de ogen. Ik zeg tegen die vrouw, ik heb een hele stomme vraag. Heb je kinderen? Nee, zei ze, dat ga je niet. Oh, en dat was zo mooi. Hè? Oh. Nou, dat zijn de verhalen van die ze door allemaal Chris. Allemaal. Eigenlijk ziet je ook een wandelende. Je ziet een wandelende. Wie noemt ze zo'n ding ook alweer eens? Encyclopedie, Jo. verhalen vertellen. Nou ja, je wisselt ook verhalen uit. Je krijgt verhalen binnen, maar je Ja. geeft ze ook weer door. Ja, ook over het kasteel. Ik had geen verstand van het kasteel in eigenlijk dat Aldegrij. Maar ik ben er 42 jaar geleden getrouwd. Op de trappen van het kasteel. Maar de mensen vertellen en ik vertelde door. Want ik had vroeger een kameraad in Oetvelde, H.E. was, misschien kent ze die nog wel. Dan had er heel veel, toen het kasteel eigenlijk ruïne was, heel veel foto's gemaakt voordat het opgeknapt werd. En de mensen, hij groot, Ja, die bouwt er nou nog mee op. dat is de van. Ja, met de baan Ja, die in ja. dat busje rondrijdt van de. Wie had het museumpje? Ja, van aan de Maas. Aan de Maas in Ja, Velden. dat is van hem. Maar die man die bouwt alles weer opnieuw op. Dat is geweldig. Dus daarom, ik zou zeggen, als er mensen zien die vrijwilliger willen weer bij de kasteeltuinen, geer. Want de ouderen die krijgen last van voeten, zenuwen onder de voeten en die kunnen niet meer 4 uur lopen en staan. Ja, Nou, bij deze. Zal een ja ik zeg het, doe het. Want de mensen hebben er alleen plezier van. Misschien dat de baas ook nou ook dat zingen weer een beetje minder kwalijk gaat nemen. Nou, het je goede reclame Oh, we hebben een gemaakt hele goede baas. Rob Rambachs, dat is een geweldige baas. hebt. Rob is een. Ja. Hey Rob. Kent ze hem? Ja, ik ken Rob, als ze zit te kijken, nog van toen hij bij Speeltuin Klein Zwitserland Ja, was. daar heeft er nog gezeten, Ja. ja. Ja, dus. En dan kwam ik altijd goeie op het kloes. veerpont en zo ben ik toch een beetje door buurt gekomen. Hé, maar nieuw museum en wisseltentoonstelling in de Rozenhof. Ja. Je ziet van alle merken toe, hè? Ja, we hebben nu van 9 tot 13 juni hebben we, ik weer reclame maken, van 9 tot 13 juni hebben we rozenfeesten of rozen in de kasteeltuinen Assen. En dit is voor het rozen in de kunstcult. En daar kan ze dus naartoe gaan, kost 10 euro. Dan kan ze rozentier, rozengebak en zoiets kan ze allemaal krijgen. Krijgen ze een excursie, kan ze naar een museum gaan. Ik heb ze net opgehaald, ze zijn nog vers van de pers. Zit je betrokken bij het Ja, bij de Rozenhof? Ja, we werken samen. Hè. Kasteeltuinen Assen stuurt de mensen ook naar de echte rozentuinen. Want ik heb me door de Lotterpse mensen die er vanaf weten alweer een hele tijd geleden laten vertellen dat er toch weer een rozenfeest aan zit Ja. te komen. Geen festival, moet ik er duidelijk bij zeggen. Anders Een krijg ik ze over rozenfeest. mijn neus van de Lotterpse. Een rozenfeest. Ja, en dat is in augustus. Kijk, En er zijn nou wel heel veel mensen die vragen bij de kasteeltuinen wanneer ze weer de Lottemse rozenfeest. Ik zeg, die zijn er niet meer. Maar ze hebben nou wel een klein rozenmuseum. En er is nou ook een stuk rozenmuseum bijgekomen. Ze hebben Engelse tuinen bij aangelegd. En ja, dat is schitterend geworden. Hey. Ja, dat is Ik vind het prachtig. prachtig. En toevallig vertelde ik het net tegen de jongens in de auto dat het festival was legendarisch. Tot wiet over de peul. Oh ja, want En, ook Schijhoeman, daar kan ik verhalen over vertellen. Toen was ik veerman in die tijd. Nou zeg. Ik kwam er nog in een tegen in Geleen.
Maar die had een chaletje hier in Ersen op Kleinvink. En Oh, die ja. zei het van, weet je wat ik altijd zo mooi vond? Het Rozenfestival. En toen zei ik tegen de man van, ja maar er komt weer iets terug. Ja. Niet meer een festival, maar een weekend of zo. Een Of weekend ja. en dan kunnen we tent beter staan. Dan hebben we nog een stuk land doorbij liggen. En dan wordt weer een beetje, maar dan meer alleen voor de omgeving. En niet meer voor alle Duitsers, want die Duitsers die kunnen niet lezen. Ik stond daar vrijdags op en het ging vrijdags om 6 uur op. Eigenlijk meer voor de Lottumse mensen. En als ik vroeg gedanst heb, stonden de mensen al om 8 uur bij het veerpont Duitsers met mijn rollator. Ik zeg, je komt niet rein. Ik kom hier maar rein, ik kom hier maar rein. Nou, 4 uur later kwamen ze terug. Ik kom er niet rein.